winterdaagverrichtingen. Ja, ik denk dat deze mannen maart nog wel wat meer winter brengen zullen. Ja, we zijn er nog net heel nog vanaf. Want als je een keer deze keer had, dan moet het nog wel eens even wat waarom komen. Maar het is op het stuit dik winter. En Erik, als het mooi zit, kunnen we morgen ik nog wel even op het ijs. En dan, dat komt omdat die milde lucht, maar Belstad wat letter in de midden of in de die pas komt. Nou, langzaam. De isomaat is dicht, zei de waarnemer daar. En een hele graad onder nul. En daar ik ben nog steeds een vrij stevige linie, de eerste en zuideerste waar. Min oren is zoals weer mijn lippen vissen. Min 12 heel, bakken weer een friske peel. Even naar 2 leegste temperaturen van de avond de nacht. Ik even naar de eerste polder, min 8,2 en die houdt min 9. Dat weer de avond de nacht. En de komende nacht, ik wil lichten en misschien nog wel matige frost. Nou, het waar. Eerst maar eens even van de midden. Prachtig waar van de ijsbaan. Het waait nog wel stevig, het viel ik nog altijd een koud aan. Temperatuur 0, min 1, zinnen, wat bewolking, het bleef droog. Een matige en vrij krachtige koude oostenwind in het kustenwatergebied krijgt 4 van 6, dus betekent krachtig. Dan juni en de komende nacht lichte frost, misschien wel matige frost, min 3 en min 4. Ja, die bewolking komt wel wat, maar het zal net overheersen. En een matige en vrij krachtige koude oostenwind, misschien oost-zuidoost. Meneer, eerst frost. Later in de midden komt dan die tijwaar ongeval. En dan zullen we Rijn-ijzel misschien eerst wat sneeuw krijgen in de rin van de midden af en Montjoen. En Montjoen kan het wel lang worden. En dat betekent dat als het dan ruimt, dat we dan dat spiegelglijdt worden. De temperaturen rennen morgen in de rin van de midden op naar 4 graden, maar dat maakt al hier nog. Een matige en krachtige wind en die komt uit het zuidesten of westen. Dan in de nacht plus 2 graden, en je hoort dit nog een ruime wiesel. Dan je droeg 8 graden, in de nacht 0 of min 1. En dat is deze net als buien. De temperatuur dik boven 0. In de nacht altijd nog weg, maar opwerks 0 plus 1.